Dit is Jinte Stellingwerf. Nog maar krek binnen, maar misschien een held van de toekomst. Zij docht namelijk together met haar mem en verloskundige Eefje Meij aan het Lifelines Next onderzoek. Ik vond het heel belangrijk om te bezien hoe in de zwangerschap hoe omgevingsfactoren een rol kunnen spelen in de rest van het mensenleven. En mede ik erom in werk, spreekt me daar wel heel erg om. We hadden lifelines met heel veel gegevens van mensen en hun gezondheid op latere leeftijd. Maar we wisten eigenlijk niks van hoe de situatie was rondom hun geboorte. En we weten, en dat is uit heel goed onderzoek gekomen, onder andere uit de kinderen die geboren zijn uit de Nederlandse hongerwinter. Weten we dat er heel veel factoren in de zwangerschap zijn die enorm van belang zijn bij gezondheid, maar ook ziekte op latere leeftijd. Zo'n 1500 vrouwen die in verwachting binnen door mij om het nieuwe onderzoek. Behalve een aantal vragenlijsten die het invullen moest, wordt er ontlasting moest inleveren en bloed wordt aangenomen. Er wordt een stofvanger in een huis deelijn, zodat er de omgeving naaisjoen kan worden. Dat is eigenlijk wat in de zwangerschap naaisjoen wordt. En na de zwangerschap worden mem en ben nog volgen. De hoop is dat de resultaten van het onderzoek in de toekomst helpen kunnen bij het voorkomen van ziekten. Komt er weg. Reden weg.